van, hè? Het maakt een ongelooflijk verschil om een tekst te sturen in een tekstverwerker. En je krijgt die terug als drukproef of als effectief gedrukt boek. En wat het doet om zo een tekst gezet te hebben, zo heet dat dan, hè, in het jargon, dat is onwaarschijnlijk. Plots wordt dat een boek. En je schrijft in een tekstverwerker en je denkt niet, of je twijfelt van, is dit nu wel een boek? Lijkt dit eigenlijk op een boek, ook voor de lezer? En dan komt het aan en dan denk je, ah ja...